De Grote Waard is in 1421 een polder waar welvaart heerst. Er is turf in overvloed. En door oude, zoute veenlagen af te graven, kan het zout worden gewonnen en verkocht. En op de laaggelegen landerijen die daarna overblijven, groeit het graan supergoed. Maar op 18 november, de naamdag van Sint Elisabeth, begint het te stormen. Slagregens, donkere wolken, onweer. Een zware zuidwester beukt op de kust. De wind stuwt het water op tot hoge golven. Het water overspoelt het land en jaagt de mensen op de vlucht. De volgende ochtend wordt pas duidelijk hoe hevig de storm was. Grote delen van Zeeland en Holland staan blank. Talloze dorpen zijn weggevaagd en er zijn duizenden doden. De zee heeft de Grote Waard teruggepakt. Al die zoutwinning en turfwinning was misschien toch niet zo'n goed idee. Het land was erdoor veranderd in een enorme diepe badkuip. En de dijken die het water moesten keren waren slap. Want in plaats van ze te verstevigen, was er vooral geruzied over wie dat moest doen en betalen. Toch geven de mensen de moed niet op. Maar 3 jaar later is het weer raak. Opnieuw beukt een zware zuidwester op de Hollandse kusten. En opnieuw slaan de dijken stuk en grijpt de zee naar grote stukken land. Dit keer wint ze definitief. Er ontstaat een grote binnenzee. Hier zal later de Biesbos ontstaan.